Al in 2009 had eigenaar Dreefbeheer plannen om op de locatie 2 supermerken te zetten. Een Dekamarkt en een Aldi. Daar komt uiteindelijk neer van. Mij trok verzet uit de buurt vanwege de verwachte verkeersoerlijst. Troch de jaren is het gebouw vertut deze. Harry Buikhuizen wen het er dichtbij, in de week de speaker. Hij maakt foto's en waarschuwt de gemeente al zo'n 2012 voor asbest en brandgevaar. Ik vind dat de mensen die hier verantwoordelijk voor binnen bij de gemeente en de GGD heb ik ook nog waarschuwd en luisterlijk ook nog de Friese Staten. En de mensen die dit laten hebben tradieren, die moeten opstappen. Buikhuizen stuurde troch de jaren een soort brieven en wie bij Rietsgeerkomsten. Maar het gebouw bleef leeg. De gemeente zei het net verantwoordelijk te wezen. Wij hebben als gemeente ons maximaal ingespand om het dicht te houden, maandenlang. Nou, blijkbaar niet, want er konden dus mensen in. Maandenlang hebben we maximaal inspanning geleverd om het dicht te houden. En het is ook de verantwoordelijkheid van de eigenaar natuurlijk om dat te doen. Maar ze schön, dat noemen ze dus een hek repareren. Ze hebben er een klimrek van maken. Hoor je dan de gemeente verantwoordelijk, want er is vanzelf gewoon een eigenaar van het pand. Ik ben net de enige die de gemeente verantwoordelijk houdt. De hele wijk hier. En nou die mensen aan de andere kant, en het Oosterpark, die ter werden, die het allemaal over hun heen had hebben, nou, die houden de gemeente ik verantwoordelijk. Buikhuizen zal weer een brief sturen. Dit keer zei hij het vertrouwen in het gemeentebestuur op. Nevens hem is de wet toetreden. Maar de gemeente vindt dat ze het maximale dienen had. Als het aan ons had gelegen, was het al lang weg geweest. Maar het is niet van ons. En als de eigenaar dan niks doet, dan kunnen wij daar of heel erg veel geld tegenaan gooien. Maar ja, dat gaat dan ten koste van allerlei andere dingen. Maar we moeten nou tot overeenstemming komen wat er verder met dit pand gaat gebeuren.